We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet en we beginnen met een bericht dat we niet voorbereid zijn op oorlogsagressie. Waar gaat het om? Suzik Amelia Reumer, oud-minister-president van de Nederlandse Antillen, oud-minister van Curaçao, is een van de sprekers bij een ronde tafelconferentie die georganiseerd is door de Nederlandse Tweede Kamer over geopolitieke ontwikkelingen in de Cariben. Daar is zij op ingegaan en ze stelt dat het Koninkrijk in de Cariben niet voldoende uitgerust is om een eerste aanval van oorlogsagressie in de Cariben te doorstaan en de soevereiniteit te verdedigen. Het duurt waarschijnlijk een week voor Nederland voldoende materiaal en mensen heeft om hier de aanval in te gaan. Er moet nagedacht worden of Curaçao en de andere landen van het Caribisch Koninkrijk, zoals Aruba en Sint Maarten, misschien ook lid moeten worden van de NAVO. Het zijn zorgen die besproken zijn in een ronde tafelconferentie. En behalve Suzik Amelia Reumer was bijvoorbeeld ook emeritus hoogleraar Gert Oost-Indie een van de sprekers. De Tweede Kamer wil op die manier de situatie in beeld krijgen over de geopolitieke ontwikkelingen